Hebben jullie dat van die Frans Timmermans even gevolgd nog? Van die Groen-Goeroe. Onze big boy uit Brussel. Ja, ja, maar dik in orde. Ja, dus we hebben die storm, die Poli. Nou, daar valt een slachtoffer, een mevrouw. Die kreeg die boom, valt op auto en die vrouw is dood. En hij zegt dan, ja, zie je nou? Zie je nou, zei die Timmermans gelijk, dat is nou het veranderen van het klimaat. Dat gaan we nu allemaal meemaken, dit soort dingen. Ja, ten eerste was dat een beetje ongepast, maar ten tweede sloeg het ook helemaal nergens op. Want alle weermannen en alle weervrouwen, die hebben hem gelijk tik, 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 tik op de vingers getikt en die hebben hem enorm uitgelachen met van, nou ja zeg, hoe kom je erbij dat die storm te maken heeft met de klimaatverandering? Helemaal niks. Het slaat helemaal nergens op, zeiden ze. Ja, zeiden, het is ook totaal niet onderbouwd wat hij zegt. En het is allemaal zonder enige kennis van zaken. Dat zeiden ze. Die weerfiguren. En ja, want het gebeurt wel meer. Een storm, ja, die kan zomaar ontstaan. Ja, dat is van alle tijden. En dat heeft te maken met allemaal lage, hoge drukgebieden die elkaar dan tegenkomen. En dat heeft te maken met de straalstroom, jetstream, en op 10 kilometer hoogte. En als dat dan allemaal een beetje vervelend met elkaar samenwerkt, dan krijg je ineens, zeker met een lange aanloop over de Noordzee, dan krijg je zo'n storm. En dat heeft niks te maken met klimaat. Hey, Groen-Goeroe, heb je dat goed gehoord? Ja, en wat blijkt dan nu? Dat zo'n Timmermans, die zit gewoon uit zijn nek te leuteren. Ja, zit gewoon te zwammen. Zit gewoon slap te lullen. Dat is het gewoon. Ja, en dan spelen we wel Mr. Big Boy daar in Brussel. En die houdt wel een heel land, zoals Nederland, houdt die gegijzeld met zijn stikstofgezeur en gezaanek. En de boeren, die slapen niet meer. Alleen maar omdat hij is dan meneer Klimaat daar in Brussel. Maar zit, en dat weten we nu, gewoon dit uit zijn nek te leuteren. Dus vrienden, vanaf nu, wij luisteren niet meer naar het klimaatgekneus uit Brussel.